Welkom bij Theater over de Tong. Een gesprek waarin we proeven aan voorstellingen die komend seizoen te zien zijn in Parkstad Limburg Theaters. Ik praat met regisseurs, acteurs en choreografen over de voorstellingen die ze nu aan het maken zijn. Vandaag is de gast gelauwerd acteur Hein van der Heijden. Geboren in Heerlen, inmiddels woont hij in Amsterdam. Maar hij is komend seizoen te zien als niemand minder dan televisiepresentator Willem Ruijs in de voorstelling Bomans. Hein van der Heijden, welkom. Leuk Hallo. dat je er bent. Ja. Straks ben je dus televisiepresentator Willem Ruijs. Je had eigenlijk hier op mijn plek kunnen zitten als presentator, hè? Eigenlijk wel, ja. Ja. Hij was natuurlijk een heel groot en beroemd presentator toentertijd. Willem Ruijs. Een icoon echt van de een televisie. icoon. Ja, ik kan me dat ook nog wel herinneren. Die beelden van hem, toch wel een beetje snelle man met een gevat, goede hè? babbel, Ja. gevat. En helaas veel te jong overleden. Dus een tragische man. Maar in deze voorstelling gaat het natuurlijk vooral over Godfried Bomans. En Ruijs en Bomans waren eigenlijk, het was een generatie, geen conflict, maar ze waren van een andere generatie. Zullen we heel even kijken, dat verhaal over Bomans. Wat Ja. speelt er zich af? Bomans, die gaat, je ziet er al op foto's, die gaat uiteindelijk naar Rottermerplaten. Dus het was een idee van Willem Ruijs dat bekende Nederlanders, schrijvers, geïsoleerd naar een eiland zouden gaan, daar 10 dagen zouden blijven. Eerst Godfried Bomans en later Jan Wolkers. Het was een radio-experiment Ja, eigenlijk. het was een radio-experiment en Ruijs die zat in de studio, Willem Ruijs, en die had contact met Bomans en die daar over het eiland in een klein tentje zat en aan het schrijven was en in gevecht met de meeuwen, et cetera. En dat is eigenlijk de basis van het stuk in zoverre dat we Bomans op het eiland zien. Maar hij was toen al een beetje ziek. Hij had later, men dacht dat hij eigenlijk al een lichte attack had gekregen, lichte hartaanval. Maar hij liep Want het dan was in juli 1971 Ja. en hij is een half jaar later overleden. Hè? Dus men heeft eigenlijk gedacht dat hij toen al ziek was en een lichte attack had gehad. Dus hij loopt er een beetje desolaat over het eiland, in dat tentje. En wordt 's nachts met name bezocht door allerlei beelden en nachtmerries. Demonen bijna, hè? Demonen bijna. En dat zijn dus zijn verleden speelt het dan aan hem af. En dat gaan we in de voorstelling ook zien. Dus hij was absoluut niet gelukkig op dat eiland, volgens mij. Nee. Hij vond het helemaal niet leuk. En hij liep daar rond en hij trapte voortdurend van die meeuweneieren kapot. En dan werd hij weer door allerlei meeuwen die woedend op hem afgevlogen kwamen, et cetera. Een soort Hitchcock, Birds, et cetera. Maar jullie gaan niet dat hele verhaal naspelen, Nee. Ik denk dat het meer, zoals het dan heet, een beetje kaleidoscopisch iets wordt. Dus waardoor je ziet hoe Bomans vroeger was. In zijn glorietijd en in zijn humor. Als Nederlands taaltovenaar, zo wordt hij genoemd. Ja, en een beetje die droge humor van hem. Er worden ook privéaspecten, dus een relatie met zijn vrouw en zijn minnares die hij ook had, et cetera. Dus een relatie nog met vrouwen. Daar gaat het waarschijnlijk ook over. Want ze zijn het ook nog aan het schrijven, hè? Dus het is nog in ontwikkeling. Jullie zijn het nog aan het schrijven, maar hoe is de voorstelling eigenlijk begonnen? Hoe is het ontstaan? Ja, kijk, Renier Bulder gaat dus Boman. En dat is echt... Die gaat Godfried Bomans gaat spelen. Boman spelen. Hij is het gewoon. Niet alleen, hij kan hem niet nadoen, het zit gewoon in zijn ziel verankerd. Wat maakt hem tot een ultieme Bomans? Ja, dat weet ik. Het is omdat het meer is dan een imitatie, maar hij kan hem dus vlekkeloos nadoen. Maar het is meer dan dat. En hij heeft al een keer eerder, ik geloof 10, 15 jaar geleden, een voorstelling gemaakt. Een kleine voorstelling over Boman. En dat was toen een groot succes. En ik zat... we spelen samen in de donkere kamer van Damocles, Renier en ik. En die eindeloze busreizen, zeker terug met een glaasje wijn, hadden we het erover. Zei van, goh, zei hij, dat Bomans, ik zou dat nog een keer willen doen. Ik zei, nou, waarom niet? Als je wil het eigenlijk wat nog interessanter maken. En met name die latere, die tragische kant, de wat oudere Bomans, om dat aspect, dat zat niet in die eerste voorstelling, om dat eruit te lichten. Om dat ook... Nou, toen zijn we naar Arjen Stuurman gegaan en die wilde het graag produceren. Dus Hummelijk Stuurman gaat het produceren. Ja. Laten we heel even gaan kijken naar Reinier Bulder als Godfried Bomans. Oké. O, mocht ik eens een goudvis zijn, zonder liefde, zonder pijn, alleen maar onbenullig zijn. Zo'n koude, gouden vis. Hij wordt niet, maar hij is. Hij kent de grote Dante niet, hij zingt geen Brahms of Schubert lied, en zelfs leest hij de kranten niet. O, zo'n vis te mogen zijn.
Had mijn vrouw maar één zo'n been. Hein, Reinier Bulder die is inderdaad Godfried Bomans. Die kruipt Ja. helemaal in die huid van Bomans. Ja. Jij gaat straks dus Willem Ruijs spelen. Eigenlijk de radiopresentator die contact heeft met Bomans. Hoe ga jij dat doen? Ga je helemaal in de huid kruipen van die man? Nee, ten eerste was Willem Ruijs was natuurlijk nog een stuk jonger. Maar daar gaat het niet zozeer om. Nee, Hoe oud was hij toen ongeveer? Ik begin 40 toen hij overleed, geloof ik. En ik En jij begin... Nou ja. Hè, Begin 50, ja? Ja. Nee, maar ik ga dan wel in een verdiepe beelden kijken. Dat is natuurlijk heel erg leuk. En dan zien hoe ver ik dat kan benaderen. Want het is altijd heel link om echt te gaan imiteren. Dat hoeft ook niet. Waarom is dat link? Nou ja, het gaat er eigenlijk meer om... Ja, een imitatie kan alleen maar uiterlijk zijn. Kan soms iets te plat zijn. Hangt ook een beetje van af wat voor soort functie de rol krijgt binnen het stuk. Want ik weet ook dat ik ga Willem Ruijs spelen, maar ook nog andere rollen. Dus het zal toch een beetje, zoals we dat noemen, jonge Janne zijn. Dus, Jonge Janne heet dat zo? Van het ene rolletje in het andere springen. En dan moet je het eigenlijk heel snel, de karakteristieken vinden en die aanstippen. En ga je dan allemaal quizzen van hem, de Willem Ruijs Show, terugkijken toch? Om Ja, iets te wel pakken? een klein beetje hoe hij praat, misschien hoe hij beweegt. En dat wordt wel het uitgangspunt, denk ik. En ik krijg een pruik, dus zo'n affiche geloof ik, waar zo'n een beetje blonde pruik op en zo. Dat soort dingen zijn natuurlijk heel leuk om te doen. En hij heeft ook nog kinderen, of in ieder geval er zijn nog nazaten van Willem Ruijs. Ga je die interviewen, ga je die spreken van hoe was je? Ik denk het eigenlijk niet. Ik geloof dat ik me zoveel mogelijk probeer om het zo simpel mogelijk te benaderen eigenlijk. Ik bedoel in de zin van bij Bomans is het natuurlijk een ander verhaal dat je echt helemaal in zijn verleden gaat kruipen. Et cetera. Ik geloof dat bij Willem Ruijs dat ik het liever snel, hoop en effectief te doen. Ja, het was natuurlijk ook een enorm snelle presentator. Ja. Jullie zijn eraan aan het werk. Ja. Mogen jullie dan zelf strepen, aanvullen in die tekst? Hoe gaat dat? Want er ligt nu een basistekst. Er ligt een basis die Van Ruud van Meegen Van trouwens. Ruud van Meegen, ook een jongen uit Heerlen. Heerlenaar, geboren en getogen. Ruud. Ruud heeft ook veel geschreven, onder andere voor pleidooi en televisiedingen. En hij heeft ook toneelteksten geschreven en is hier nu mee bezig nog. Dus we zijn nu nog aan het kijken van hoe je het stuk het beste kunt componeren. En wat je nodig hebt. Dus en naast mijn rol of mijn aandeel zijn er ook nog 2 vrouwen. Randy Fokke en Aniek Boer. En dat wordt dus eigenlijk die andere rollen, die moeten eigenlijk het hele verhaal van Bomans gaan ondersteunen. En ik denk dat het leuk is dat je wat meer verschillende rollen hebt. Dus dat ik er 3 of 4 kan spelen en zij ook, de vrouw, de dochter, et cetera, et cetera. En jullie gaan jonge Janne. Heet dat voor vrouwen dan ook jonge Janne als ze meerdere rollen gaan spelen? Dat weet ik eigenlijk. Dat weet ik niet. Jongen. Jullie gaan met z'n allen ja. jonge Janne in de voorstelling Ja. Bomans. De voorstelling Bomans van Humeling Stuurman is op zondag 6 maart te zien in Parkstad Limburg Theaters. Hein, jij hebt als acteur geschiedenis geschreven. Jij was de eerste acteur in Nederland die de belangrijkste toneelprijs, de Louis d'Or, je hebt hem meegebracht, Ik heb hem meegebracht, ja. kreeg voor 2 rollen in Ja. 1 seizoen. Dat was echt uitzonderlijk. Je hebt hem gekregen voor Oom Wanja, voor Ja. je rol in Oom Wanja eigenlijk, Ja. als dokter Astroff. Ja. En voor je rol van Vincent van Gogh in Vincent en Theo. Ja. Die prijs daar, hè? Is Ja. het eigenlijk een geldprijs? Zit er ook geld aan vast? Nee, we wonen in Nederland. Hè. We krijgen Ja. daar geen geld Maar je hebt nog voor. iets meegenomen. Hè? Ja, ik heb nog eens meegenomen. Dit is de Arlecchino. Dat is eigenlijk dit is de prijs voor de beste, dat heet dan bijdragende rol. En, dus dat zijn eigenlijk de 2 Dat is prijzen die je kan eigenlijk winnen. meer de bijrollen van vroeger? Ja, de bijrol. Dus als stel je voor Willem Ruijs, bijvoorbeeld, dit is een bijdragende rol. Dan stel dat ik dat heel goed zou spelen, dan zou ik daarvoor de Arlecchino winnen. En die heb je nu gewonnen voor? Die heb ik voor Mighty Society, de 4e deel van Mighty Society. Ja, die En- voorstelling heb ik gezien. Daar speelde je een man, een vader in die eigenlijk langzaam teloor gaat. Hè? Ja, Die, een CEO van een groot bedrijf. een Ja. geweldige neergang, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, het was een fantastische voorstelling. Van Erik de Vroet. Ja, dat is natuurlijk een beetje mijn clubje toch geworden uiteindelijk, hè, de Mighty Society. Society. En, ja. Dat, die Arlecchino en de En de Louis d'Or. Louis d'Or. Onder meer dus voor dokter Astroff in Oom Wanja. Ja. Wat was er zo leuk aan het spelen in Oom Wanja? Samen met Pierre Bokma als Oom Wanja? Nou, ten eerste is Tjechov natuurlijk, dat is buiten kijf, een meestelijke schrijver. Dus als acteur kom je in een warm bad terecht. Die rollen zijn zo fantastisch geschreven.
Maar dat wil nog niet zeggen dat je het goed gaat spelen. En wat het leuke was, dat Geert-Jan Reiners regisseerde het. En ik heb natuurlijk 10 jaar bij Toneel van Amsterdam gezeten. Geleid toen door Geert-Jan Geleid door Reiners. Geert-Jan. En 10 jaar later begonnen we aan Omwanja. En Pierre, die kende ik natuurlijk ook uit die tijd. Dus wij zagen elkaar ook na een lange tijd weer. Waren we samen op het toneel, gingen we samen spelen. En Astroff, Dr. Astroff en Wanja, dat zijn natuurlijk 2 vrienden. Dat zijn 2 tegenpolen in het stuk. Die echt in elkaars leven zitten. En hoe zo tegenpolen? De een, wat wil de een, wat wil de ander? Ja, Astroff is eigenlijk een man die nog heel veel wil in het leven. Die zich druk maakt over het feit dat de natuur te gronden gaat. Die erop uittrekt om mensen te genezen. Die dorpen afgaat en epidemieën wil bestrijden. En Wanja, ja, die zit maar een beetje thuis. En die denkt, mijn leven is voorbij. Midlife, weet je wel. En nou ja, dat in die zin... verschillen ze van elkaar en vullen ze elkaar ook aan. En dan is er een geweldige scène in het tweede deel... dat ze allebei hartstikke bezopen zijn. En dan krijgen ze een enorme confrontatie met elkaar. En dat is een heerlijke scène om te spelen. Je lacht ook. Waarom is dat zo lekker om te spelen? Nou ja, omdat ze dan... Ze zeggen wel dronken mensen en kinderen zeggen de waarheid, geloof ik. Zo. En dan komt alles eruit. En dan zijn ze enorm emotioneel op zijn Russisch. En Astroff, die zich altijd heeft voorgedaan als een narcistische man. Hè? Die het heeft van het milieu moet beter en de bossen gaan kapot en zo. Dus, maar eigenlijk kijkt hij dan ook in de spiegel en denkt van... kijk eens hoe geweldig ik ben. En de tegenkant van dat narcisme is eigenlijk dat hij dan, als hij dronken is... dat hij zijn onzekerheid laat zien. En dan ook zegt van... die mensen zijn eigenlijk allemaal microben die je plat moet trappen. En zo. En dan zie je dus een hele andere kant van hem. Zullen we heel even naar een stukje gaan kijken uit Omwanja... die ook in Limburg in Heerlen te zien is geweest. Ja. Omwanja. Oké. Je bent mijn leven, mijn jeugd, mijn geluk. Ik weet dat de kans 0 is dat mijn gevoel wordt beantwoord, maar ik vraag niks. Als ik alleen maar naar je mag kijken, naar je stem mag luisteren. Stil, ze kunnen je horen. Maar laat me spreken over mijn liefde. Jaag me niet weg. Alleen dat dan zou het grootste geluk voor me zijn. Dit is zo gênant. Daar komt de oven weer! Nou, wat zei? Sonja, Jelena, ga slapen, ik kom jullie aflossen. Nee, laat me niet met hem alleen. Hij maakt me gek. Maar ze moeten door uitrusten. Gisternacht hebben ze ook al niet geslapen. Ja, zij mogen slapen, maar jij moet op. Hartelijk dank. Ja, kom maar. Oh, kom maar, manneke. Ga maar naar bed. Hè? Kom maar, dan loop ik mee. En dan maak ik lekker lindenboeter tegen jou. Ja, en ik zo. Dat jij lekkere warme benen krijgt. Kom maar mee, hoor, oudertje, kom maar. En dan ga ik voor je bidden ook nog. Jazeker. Ik ga met je mee. Rustig, rustig. Oh, en ik heb ook de hele tijd al zo'n pijn, weet je wel. Dat het steeds zo trekt, weet je wel. Ja, Veratjes moeder, hè. Sonja Zaliger. Die moest dan zo huilen. Als ze alleen maar aan dat weet je wel. natuurlijk. Ja. Hein, we zien jou hier nog niet als dokter Astroff... Nee, maar wel Pierre Bokma als Bokkie de hele tijd. Omwanja. Ja. Maar Reinier Bulder zit hier ook in... die ook Boman straks Ja, speelt ja, in die ja, voorstelling... ja, waarin ja. jij Willem Ruijs gaat Speelt ook, spelen. de professor speelt hij, ja. Is dat echt, zijn jullie ook een vriendenclub? Zijn jullie een acteursclub die elkaar vaak opzoeken? Nou, bij Reinier zit wel heel vaak bij Hubbeling Stuurman. Die theaterproducent, hij speelt in veel voorstellingen mee. Pierre en ik kennen elkaar van vroeger natuurlijk heel erg. Als we elkaar zien is dat altijd ontzettend leuk. En we gaan ook weer in januari 2017 een stuk samen doen. Weet je al welk? Geschreven door Nathan Vecht. En dat stuk heet Aquarium. En daar verheug ik me nu ook al enorm op om weer samen met Pierre te spelen. Maar ja, ik zit gewoon in een ander soort producties dan Pierre. Maar het is zo ontzettend fijn om met elkaar te spelen. Dat wordt dus een nieuw geschreven stuk. Daar Ja, weet je een nog nieuw helemaal stuk van niks, Nathan Vecht, ja. niks van. Ja. Goed, dit was Omwanja. Ja, misschien dat ze mij straks ook nog heel even te zien krijgen. Ja, we kunnen nog heel even... Laten we nog één klein stukje kijken naar Omwanja. Kijken of wat we nog te zien krijgen. Want ik denk dat hij nu binnenkomt. Kijk, daar is Ja, hij. daar ben je. In onderbroek notabene. Dit hebben we dokter Astroff. Ja, daar is hij dus. Er komt hier zo. Ben je verliefd op de professor? Die hoor je misschien wel. Oh ja, dit is leuk. Dit is natuurlijk. Laten we broederschap doen. Ja, leuk hè? Goed, samen uit één glas. Oh, nou, dat is alweer
fragmenten zo Er wordt even bij. flinke wodka geschonken Het natuurlijk. kan nu wel, we kunnen nu wel skippen, want nu dan komen ze Ja. weer ergens anders. Dus dat ja. was die dronken mans. Het begin, ja. En het was eigenlijk zo, ik geloof dat Pierre had op YouTube een filmpje gezien van 2 dronken Russen in een park die half naakt aan elkaar hingen. En dat is eigenlijk het uitgangspunt geweest voor... Is dat waarom de jij in je scène. onderbroek loopt daar ook? Nee, dat staat... Nee, Tsjechov schrijft dat ook voor. Echt? Hij komt Exact? op in onderbroek, ja. En die regie-aanwijzingen moet je allemaal tot in detail... Hoeft niet, maar ja, als het een goede schrijver is, waarom zou je het niet doen? En het is toch ook hartstikke leuk dat zo'n man uit bed komt in zo'n onderbroek. Is toch een mooi theatraal beeld ook. Ja, en dan En zegt hij dronken. dus ook dat je ruzie gaat maken, dat je echt een dronkenmans ruzie... Ja, dat staat er wel, ja. Ja. En, maar hoe je dat vervolgens weer doet... Dat Dan is laat je weer de vraag. inspireren door 2 dronken En wij hebben Russen. er vol erin gezet. Ik vind het altijd leuk om er vol in te knallen. Halen jullie dan ook wel eens schijntjes uit? Want je weet dat acteurs op derrières, Ja. de laatste voorstelling, elkaar plagen dingen. Wat halen jullie dan voor er geintjes? zijn 2 verschillende dingen. Je kunt gaan schmieren. Hè. Schmieren is een term dat je dus eigenlijk gewoon dingen doet die echt over de grens zijn. Of dat je elkaar het lachen probeert te maken. Het nadeel daarvan is dat je je eigen lol is en dat het publiek daar vaak helemaal niet mee gediend is. Dus dan ga je eigenlijk over de top Dan acteren. ga je over de top. Ja. Maar je kunt ook de grenzen opzoeken. En je kunt ervan uitgaan dat je altijd nieuwe dingen vindt. Dus als je een scène gaat spelen, dus binnen die afspraken die er zijn, moet je eigenlijk altijd op zoek gaan naar iets nieuws. Ik kan me herinneren ook bij Astrov dat hij op een gegeven moment, er stond een theepot of zo, en dat hij op een gegeven moment zijn dronken hoofd in die theepot ging praten, waardoor en dat vind je. Dat Gaandeweg. bedenk je, dat is in die beroemde samovar van Tsjechov, die theepot. Ja, maar dat je er iets mee doet, dat kun je dus naar voorstelling 15 of voorstelling 20. En dat is ook leuk als je de première, dat is natuurlijk het belangrijke moment, want er komen de recensenten, et cetera. En het is, dan moet het op zijn top zijn al. Terwijl als je zo'n voorstelling 40, 50 keer speelt, is het heel leuk hoe dat dan verandert er heel erg veel. En dan groeit hij en dan wordt het meer van jou en dan daalt het meer in en zo. Dus dat Ik hoor dat ze is soms ook wel eens laarzen in de coulissen vol water zetten. Of je schoenen of zoiets. Een beetje van dat soort geintjes. Ja, maar dat kan, maar ik Daar hou hou je er niet niet van, zo van. nee. Nee, ik vind zo een geintje uithalen, maar dat is echt een beetje uit de oude doos. Toen dat er heel erg bij hoorde. De laatste voorstelling kwamen mensen ook speciaal naartoe, omdat het dan fout mocht gaan. Begrijp je? Dus dat was Ja, lol. dat was het spektakel Maar eigenlijk. dat smeren, ik heb er niet zo heel erg veel mee. Ik vind het leuk om grenzen op te zoeken. Maar Maar wel binnen het spel. Wel ja, binnen. ja, Dat was Oom Wanja van Ja, ja. Hummelink Ja. Stuurman. ja. Hein, de andere rol waarvoor jij die mooie Louis d'Or Ja. hebt gewonnen is Vincent van Gogh in de voorstelling Vincent en Theo. Ja. Dat lijkt me nou geen makkelijke rol om te spelen. Want Vincent van Gogh, wij kennen hem niet eens. Wij kennen hem natuurlijk allemaal, maar hij is Ja. wereldberoemd. Ja. Hoe geef je Klopt. gestalte aan Vincent van Gogh? Door niet te veel te willen en ook niet, weer wat we het net over hadden, om niet in een imitatie te gaan zitten en eigenlijk proberen uit te gaan, wat staat er in het stuk? Wat geeft het stuk mij? Wat is de scène, de situatie van de scène? Wat zijn de relaties die zich in het stuk voordoen? En daarop te focussen, eerder dan te gaan denken, ik moet Vincent van Gogh spelen. Ik speel Dus je wilt niet Hein op hem van der Heijden. lijken, maar je gaat die relaties die hij heeft ten opzichte van zijn broer Theo in Bijvoorbeeld, dit geval. Of de vrouw van zijn broer Ja. Theo. Ja. In dit geval ging het stuk dus ook heel erg over de relatie tussen Vincent en zijn broer Theo. En Theo was eigenlijk degene die dus, laten we zeggen, misschien wel de subsidiënt van Vincent. Zonder Theo hadden we nooit een schilderij van Vincent van Gogh gezien. Hij was eigenlijk degene die hem onderhield, die enigszins in hem geloofde, maar toen die nog niet eens zo heel erg veel. Want Theo was kunsthandelaar, had een galerie in Parijs en Vincent hing er helemaal achterin. En Gauguin en al die andere schrijvers, die had hij voor, want die waren veel gewilder. Maar goed, Die geschiedenis kennen natuurlijk heel veel mensen. En wat Ja. kan je dan als theatermakers toevoegen over die broederlijke relatie? Hajo Bruins en ik hebben dat natuurlijk heel erg uitgezocht tijdens het repeteren. En de afhankelijkheidsrelatie van Vincent ten opzichte van Theo vond ik heel erg belangrijk. Het feit dat Vincent heel licht geraakt was. Eigenlijk altijd het gevoel had dat hij onder zijn broer zat. Weet je wel? Dus dat hij minder was. En Ja. hij voelde zich vaak eenzaam. Hij voelde zich miskend. Hij had helemaal niet het gevoel dat het een groot schilder was. Calimero-effect eigenlijk. Ja, en al dat soort elementen, die kun je gebruiken voor je rol. Maar die moet je echt persoonlijk maken. Want bij iedere rol, de bron, dat ben je zelf.
Dus ik kan me gewoon afvragen, wat betekent dat voor mij? Want jij hebt ook een broer boven je en een broer onder je. Ja, zeker. Ja. Dus je bent er wel naar op zoek gegaan. Ja, en die dingen, die raakvlakken die je dus in de rol vindt, moet je verbinden met jezelf. En daarin maak je het personage. Daarin kan je ook Vincent van Gogh, dan kan je eigenlijk iedereen spelen. Laten we heel even gaan kijken naar Vincent en Theo. Ja. Het is doodzonde. Doodzonde. Ik heb net zijn eerste schilderij verkocht. Ik had meer kunnen doen. Het is mijn schuld. Boven een zwerm kraaien die opgevlogen zijn als verschrikt door een schot. Vincent? Broer? Waarom heb je het gedaan? Ik wilde niet langer tot last zijn. Jij bent me je hele leven al tot last geweest. Ik ben een zoekend mens, Theo. Ik kom je snel achterna. De natuur helpt een handje, de syfilis vreet me op. Doodzonde. Doodzonde. Het was echt een mooie combinatie van broederliefde en broederstrijd. Hè? En Ja. inderdaad eigenlijk traditionele broederbanden ook. Ja. Je ziet het nu terug. Wat vind je Ja. ervan? Kijk, je ziet, ja, Vincent heeft een baard. Oké, ik heb gewoon, dat is mijn baard. Er zijn wat uiterlijke kenmerken waardoor je het beeld oproept. Oké, dat zou Vincent van Gogh kunnen zijn. Maar nogmaals, in het stuk zelf. Wat ik het mooie vond om te spelen was dat die grilligheid van die Vincent. Hè? Zo iemand die alle kanten op kon schieten in zijn gevoel. En misschien wel manisch-depressief was? Of zo? Ja. Ja. Ik heb natuurlijk toen wel heel veel over hem gelezen. Er zijn een aantal biografieën, die heb ik gelezen en zo. En dan nog moet je daar ook weer heel erg, wat ik net zei, uit gaan filteren. En dat manische is heel belangrijk inderdaad. Doorknallen, doorschieten in alles. En op het einde, dus die foto daar als hij zijn oor... hij heeft niet eens een heel stuk van zijn oor afgesneden. Dan valt hij in een diepe depressie. En dat is een leuke opdracht voor een acteur om te spelen. Ja? Dat je weet, in het begin kan ik moet alles uit de kast halen. En ik kan door roeien en ruiten gaan, omdat ik weet dat ik dan op het laatste deel... Dat is ook een van de aspecten waarom jij als acteur zo geroemd wordt. Hè? Jij kan enorm goed schakelen. Zowel in je rol als bij Mighty Society. Ja. Schakelen van inderdaad depressief naar manisch. Naar vertwijfeld, naar overtuigd. Is dat techniek of is dat talent? Weet ik niet. Ik vind het gewoon leuk om te doen. En ik denk dat het een specifieke kwaliteit van mij is, denk ik. In zoverre dat ik die snelheid en veranderen... Ik vind Kan je het het ook zo laten zien of is dat te veel gevraagd? Nou ja, dat is een beetje lastig, maar dat je in ieder geval wel... je kan zo gaan iets doen en dan weer helemaal naar boven doen, dit en dat. Maar het gaat eigenlijk altijd over de tekst die je dat ook weer geeft. Dus als een tekst die je aangeeft om iets heel snel te doen... en dan plotseling te denken, hé, wat zeg ik dan eigenlijk? Oh ja, ik weet waarom ik het doe. Zodat je die wisselingen van stemmingen in de tekst kan vinden. Dus je bent wel een tekstacteur ook? Ja, zeker. Ja. Ik denk het wel. Maar dat weet ik niet. Dat moet je echt aan de hand van een tekst doen. Maar ik vind het ook leuk om te zingen. Of ik vind het leuk om te imiteren. Of om stemmetjes te doen. En misschien dat ik dat dan in zo'n tekst kan stoppen. Dus er zitten al die facetten in. Muzikaal, stemmetjes, kleine imitaties. Maar nooit natuurlijk een echte imitatie. Nee. Ja, ik kan er wel een... Maar dat zou wel eens kunnen. Maar bijvoorbeeld, stel je Herman of een nadoen, bij wijze van spreken. Dat is een bepaalde stem die jij gebruikt. Dat zou je misschien... Er zijn er meerdere die dat kunnen. Iedereen kan wel wat dingetjes nadoen, bij wijze van spreken. Maar stel je moet de rol gaan spelen van Herman van Veen. Ga je dan vol in de imitatie of ga je dan... Dat zijn de leuke vragen die je kan stellen. Bij deze heb je gesolliciteerd naar een rol in de voorstelling Herman van Veen. Herman van Veen. Zijn de musical, zou ik bijna zeggen. De musical, wie weet. Nee, maar dat is leuk om te doen. Hein van der Heijden als Vincent van Gogh.
Hein, je bent opgegroeid in Heerlen. In Ja. welke wijk ben je opgegroeid? In het Bekkerveld. En in wat voor gezin? Ik heb 2 broers, een oudere broer en een jongere broer. Mijn ouders gingen naar Heerlen toe, omdat mijn vader op de mijnen werkte als ingenieur. Mijningenieur was hij, hè? Ja, mijnbouwkundig ingenieur was hij. En Hij is wel vroeg overleden. hij is heel vroeg overleden. Je ziet hem hier nog met je moeder, hè? Ja, en daar is een foto van mijn vader en mijn moeder op de bank ergens. Dat is mijn vader dus. Daar, ja. Heb je herinneringen aan hem? Want jij was 1,5 toen Ja, je... 1,5 of 1,5. Nee. Mijn vader is dus eigenlijk... en dat heb ik later vernomen. Hij werkte voor Shell. En hij althans solliciteerde bij Shell. En we zouden gaan verhuizen naar toenmalig Perzië. Want de steenkolen, dat was al een beetje op de weg terug. En het olie was natuurlijk het nieuwe goud. En mijn vader zou een baan krijgen bij de mijnen, De Shell in Perzië. Shell in Perzië. En daar is hij toen ook al 1 of 2 keer naartoe gevlogen. En toen heeft hij dat was eigenlijk al in kannen en kruiken. En toen heeft hij een aneurysma gekregen, een hersenbloeding. En daar is hij toen aan overleden op een hele jonge leeftijd. Dus als dat niet was gebeurd, had jij nu misschien een Perzische acteur... Expat. Want ja, misschien was ik wel... weet ik Maar je veel. moeder bleef in Heerlen? Mijn moeder bleef in Heerlen. Mijn moeder was op dat moment zwanger. Van jullie derde? Ja, van Michiel, dus mijn jongste broer. Dus dat was natuurlijk een hele... Pittig, dat is pittig. Ja, dat was een hele verwarrende... twee jonge kinderen daarboven. Dus dat was natuurlijk een hele verwarrende situatie. Maar je hebt met je broer later, je oudste broer Guus, heb je eigenlijk heel veel gedaan. Ja, precies. De oudste broer, Guus, was... ik noem hem dan ook mijn muzikale broer. En in de puberteit zat hij in een bandje. Nou, ik geloof dat we jammer genoeg niet... We hebben wel een foto van jullie 2. Ja, en dat is een foto dat we toen ooit een keer in Pieterburen op een dijkje... Ik geloof dat mijn moeder ooit nog eens een keer een heel kortstondige een relatie heeft gehad met een man uit Pieterburen. Ik kan me geen zeehond zeehonden, nee. En daar gingen we dan naartoe. En Guus en ik staan we daar op de dijk. Volgens mij is dat uit Pieterburen. Met die kuifjes, Ja. ja. Maar hij was dus... hij speelde vanaf jongs af aan altijd al was hij met muziek bezig. Ik kan me ook alleen maar herinneren dat ik hoor altijd die muziek. Hij speelde fluit, dwarsfluit. En dat deed hij de hele dag. Was het En- klassiek dwarsfluit? Ja, klassiek. En later ging hij dus in een bandje spelen. Dat bandje heette eerst Fuse en later heette dat Mes. En dan zat hij met zijn grote vriend Rick Huyts. En Rick Huyts woont nog steeds in Heerlen. Ja, die is gitarist, hè? En Die is docent, gitarist volgens en mij. die is daar helemaal geworteld en die heeft geeft daar les en weet ik veel. En die band met zijn broer Stijn is die dan nog steeds aan het spelen. Maar mijn broer zat dus met Rick en Guus waren goede vrienden. Ze zaten altijd samen muziek te maken en in die band. En dat vond ik natuurlijk geweldig. Want Daar keek je tegenop of Ja, zo? enorm. Maar jij speelde niet in die band? Nee, ik speelde wel gitaar. En ik wilde ook altijd met mijn broer spelen. Maar ja, dat wilde hij toch niet. Ja, een beetje. En uiteindelijk heb ik me wel zo ver gekregen dat we samen het nummer De Boxer van, weet je, Simon & Garfunkel Art op Garfunkel de en- Janus-competitie hebben gespeeld. En daar was Ja, ik dolblij want je zat om. op het Bernardines. Ja. Ja. En wie speelde, weet je nog, was jij Paul Simon of was jij Art Garfunkel? Dat weet ik niet meer precies. Weet je Nee. echt niet meer? Nee. Nee, weet ik Nee. niet meer. Nee. Maar je ging wel met zijn band, want dat was een reden. Ik ging altijd mee, ja zeker. En ik was een roadmanager, dus dan moest ik de boksen neerzetten. En het vond altijd heerlijk als ze dan ergens stonden in Voerendaal, een of ander buurthuis, of weet ik veel. Om dan voor het optreden even over dat podium te lopen. En dan zo aan die gitaar van die London City zuilen had je toen even aan die zogenaamde die knopjes zitten. En dan het publiek in te kijken. Wie herinner je nog meer uit die tijd? Want In de band zaten toenertijd dus Rick Huyts, Hans Keuls. Hans Keuls is beeldend kunstenaar, maakt prachtige schilderijen. Woont er ook nog steeds in Limburg, in Heerlen. Ewald Meijer, die zat erin en die is huisarts, geloof ik. Zijn vader was huisarts en ik geloof dat hij ook huisarts is. Die vader op de Groene Boord. Ik weet niet of Ewald daar ook Groene Boord niet bij meer woont. Kooienvallen, Bij daar, Kooienvallen. ja. En Michel? En Bart Vermeer. Maar Michel Huisman. ja, Michel die speelde dus piano mee, maar die zat niet in de band. Oké, maar die is inmiddels natuurlijk, die heeft zijn grote werk natuurlijk in Ja, Heerlen. maar Inmiddels met dat maankwartier wat Ja, hij ontworpen ja, heeft. ja. Hoe herinner jij je Michel Huisman? Michel was kunstenaar? toentertijd al een hele bijzondere figuur met lang haar. En Ja, dat had iedereen natuurlijk Dat had lang iedereen, haar, ja. maar ja, hij had heel lang haar. Echt tot hier. En hij was... zijn vader had was een juwelierszaak, geloof ik. Of edelsmid was hij. En Michel was al, als hij heel jong was hij al enorm
bijzonder. Hij maakte al dingen. Hij was toen al met beeldende kunst bezig. En voelde je dat als Dat voelde puber? je meteen. Ja, Ja. Je wist, hij was gewoon iemand. De manier waarop hij zich presenteerde en zo, dat was altijd wel iemand Jaloers? met... Was je jaloers? Altijd. Ik was een beetje wel, ja. Ook Michel ook. Maar dat had ermee te maken, denk ik, omdat ik het gevoel had dat zij... Jaloers is een groot woord, maar dat ze in ieder geval iets deden waar ze zich helemaal senang bij voelden, wat ze graag wilden. Ik was in die tijd nog heel erg aan het zoeken. Dus eigenlijk toen ik op de toneelschool kwam, toen dacht ik, ja, dit is het. Maar die jaren daarvoor was ik nog heel erg, moet ik gaan studeren? Ik zat ook in de literatuurclub op Bernardinus, van Jacques Kersten, ook zo'n figuur, weet je wel. Maar pas op de toneelschool toen Ja, voelde je... toen Terwijl, was het toneel wel iets wat je moeder toejuichte? Nee, het toneel deed je niet ook. Dat was ook de toneelclub en de dansclub. Dat was de grootste nerd ging dat doen. Je hebt eens gezegd, toneel vond ze eng. Mijn moeder later, ja. Denk het wel. Het was in ieder geval niet, het kwam niet ter sprake. Het hoorde niet bij de muziek wel, maar toneel eigenlijk niet. Ook op school kan ik me dat herinneren dat dat niet echt dominant was. Dus later toen ik naar de toneelschool ging en mijn moeder kwam naar mij kijken, dat vond ze heel eng. Mijn moedertje, kijk, je ziet er een mooie foto van haar, hè? Maar denk je dan dat je dat van je vader hebt? Denk je dan? Ja, absoluut. Ik Dus weet het zeker. Ja, dat denk ik. Dat heeft mijn moeder ook wel eens gezegd. Mijn vader was iemand blijkbaar die op feestjes ook aan die piano speelde en de lolbroek uithing. En nou ja, acteur zijn is ook een beetje de lolbroek uithangen. En later heb je dat natuurlijk helemaal goed gemaakt dat je naar je broer en zijn kornuiten opkeek. Nu kijkt hij naar jou op als gelauwerd acteur? Ja, opkijken, dat weet ik niet. Maar het was wel een heel belangrijk moment toen ik op de toneelschool zat. En de eerste voorstelling die ik deed was een soort muziektheatervoorstelling met een Delta-ensemble. Dat is een bekend modern muziekensemble. Een compositie van Giel Meijering. En toen kwam mijn broer naar mij kijken. Dus hij zat in de zaal en ik stond op het podium. Dat was jouw gevoel. Belangrijk moment. Belangrijk moment. Ja. Je bent eerder ook in Parkstad Limburg Theaters te zien geweest in de voorstelling Phaedra. Ja. Geregisseerd door Thibaut Delpeut van Theater Utrecht. Ja. Daar ga je nu ook weer een nieuwe voorstelling mee maken. Heel even kort, een soort Hades, die is straks ook in Maastricht te zien. Ja. Kort, wat wordt dat voor een voorstelling? Dat speelt zich eigenlijk af in een psychiatrische inrichting. Het gaat vooral over de relatie tussen de vader en de dochter. En in een ingewikkelde relatie, die dochter is een beetje in de problemen gekomen en komt in een psychiatrische inrichting terecht. En die vader gaat op bezoek bij die dochter. Ik ga niet verklappen waar het nou precies over gaat, maar daar zijn allemaal dingen gebeurd. En dat is wat je ziet in het stuk. En daaromheen zie je allemaal andere mensen die ook daar in die inrichting zijn. Ja, je ziet eigenlijk al die psychiatrische patiënten. En dat stuk hebben we ooit bij Toneel Amsterdam gespeeld, 15 jaar geleden. En het is een fantastisch stuk. Ja, intrigerend stuk ook. Ja. En dat ga je doen met Thibaut Delpeut bij Theater Utrecht. Ja. Te zien in Maastricht. Ja. Tot slot, je hebt nog een paar theatertips uit het programma van Parkstad Limburg Theater. Ja. Voor onze ja, en heel belangrijk vooral omdat ik dus Toneelgroep Maastricht, dat vind ik heel erg goed en een heel leuk initiatief. Samen met Michel Sluismans. Toneelgroep Maastricht wordt vanaf nu geleid door Servé Hermans en Michel Sluismans. Michel heb ik ooit mee gespeeld in de Donkerkamer van Damocles. En het is een fantastische, creatieve en hele leuke vent. En ik ben ontzettend benieuwd wat ze hebben al goede dingen gemaakt en ik hoop dat ze het blijven doen. En waar zie je naar uit? Ja, wat had ik nou gekeken? Ja, iets van Troost. Iets van Troost. Dat gaat dus zaterdag 9 januari. Komt dat in de Schouwburg, het Cultuurhuis Heerlen. Een nieuwe tekst van Jibbe Willems. Precies, ja. Dus dat lijkt me heel bijzonder wat ze daar... en dat wordt ook door Michel geregisseerd. En je wil nog een voorstelling tippen? Ja, en dan een voorstelling die nu al enorm in de aandacht staat... en waar iedereen alleen maar lovend over spreekt. Het is een voorstelling van Daria Bukvic. En die heet Nobody Home. Die komt pas wat later, donderdag 19 mei. Dus daar moet je nog even wachten. Maar ik heb hem nog niet gezien. Ik ga hem zien in het theaterfestival in Amsterdam. En het opvallende aan die voorstelling is dat die gemaakt is... eigenlijk het gaat over de vluchtelingen... of ja, de vluchtelingenproblematiek. Ja. Gemaakt door acteurs die allemaal op de toneelacademie in Maastricht hebben gezeten. In Maastricht hebben, dus ze zijn weer terug in Limburg. En het is geen zwaarmoedige voorstelling. Het is eerder... Nee, maar zwaarmoedigheid in voorstellingen... dat als iets goed is, kan het zwaar zijn... maar is het ook licht. Nobody Home. Allemaal nodig, hè? Ja. Dankjewel, Hein. Leuk dat je er was. Ik ga nog even de voorstellingen noemen. Te zien in Parkstad Limburg Theaters. De voorstelling Bomans met Hein van der Heijden als televisiepresentator Willem Ruijs. En hij tipt verder de voorstelling Iets van Troost van Toneelgroep Maastricht... te zien op zaterdag 9 januari.
en de voorstelling Nobody Home van Daria Boekfiets te zien op donderdag 19 mei. En Bomans is te zien op zondag 6 maart.